Ja, vrienden. Ik ben even gestopt, hoor. Kijk, ik sta hier ergens onderweg. En ik denk, oh, eventjes op de rem trappen. Want, ja, dit moet ik jullie wel even laten zien, hoor. Kijk, benzinepomp, hè, ben ik gestopt. Je let op, hè. Kijk even goed naar de prijzen. Je moet dus naar de onderste kijken, hè. De bovenste, dat is de diesel, hè. De onderste, dat is de benzineprijs. Dat is hem. Ja, ik moet even aan de kant. Want er moeten auto's voorbij. Hier, ik sta autootjes op te houden. Hier nog één. Kijk hier. Ja, die willen er allemaal langs. Maar het gaat dus om die onderste met gasolina. Zie je het staan? 165,9 euro. Dat is hem. En in Nederland, ja, beste vrienden, daar zijn jullie allemaal gefeliciteerd met 2,40 euro of 2,34 euro of weet ik veel wat. En dat komt allemaal door onze vriendin Kaag. Ja, want, ja, want jullie vergeten in eerste instantie sowieso in Nederland, en dat is al treurig genoeg, hoeveel belasting je moet betalen op benzine. Ja, weet je hoeveel dat is? Dat is ruim 45%. Dat is ongeveer 1,10 euro betaal je. Dus als je 50 liter tankt, dan betaal je gewoon al 50 euro belasting in Nederland. Dat is toch ongehoord? Dat is toch ongelooflijk? Zeker na die moeilijke tijden die we allemaal hebben gehad in Nederland en overal. En de pandemie en iedereen heeft geld moeten inleveren. En noem het allemaal maar op. En nu krijgen we dit. Door die oorlog krijg je dus die benzineprijzen. Maar in België betaal je 1,56. In Duitsland betaal je waarschijnlijk maar, ik geloof, 1,85. En hier betaal je dus, komt hij nog een keer, 1,65. Ja, en dat laat ik jullie niet zien om jullie jaloers te maken. Juist niet. Nee, om tegen die Kaag te zeggen, want Kaag, die heeft nu laten weten, ik ga het niet verlagen, de belasting. Dat zegt Kaag. Hoe vind je die? Kaag zegt gewoon van nee, het blijft gewoon zo. Dat is toch ongelooflijk met die Kaag. Terwijl Kaag nu denkt van, die Nederlanders die hebben het al even niet makkelijk gehad. En nu ook niet. Laat ik hier eventjes een handje helpen. Nee hoor, nee hoor. Geen land ter wereld dan alleen in Nederland betaal je zoveel belasting op benzine. Schande!